Goeiedag en verder welkom bij Duimke op, Duimke Del, waarin wij Frieske kandidaat-Kamerleden bevregen zullen van, ja, wat vinden ze nou belangrijk? Wat wordt ze nou van Friesland budgetten, Casper? Ja, en ik zal beginnen met het overvuren van een aantal stellingen in een flitsronde onder de politicus. En daarna zal Erik even inkeren op een stelling die de politicus zelfs uitkezen had. Ja, en uw gast Viewoord is Tjeerd de Groot. Hij zit op noem het zien van D66. Welkom en fijn dat je er binnen. Casper, take it away. Bij de flitsronde krijg je een aantal stellingen en dan mag je een duimke opjaan als je het er maar eens binnen. Of een duimke deldwaan als je het er net maar eens binnen. Binnen je de kleer voor? Jawel. Dan moet weer een provinciale busvervierder komen, maar Jilt uit de Oerriet. Ja, D66 die investeert niet alleen in de Lelylijn voor Friesland, maar ook in het regionale openbaar vervoer. Komen de komende jaren honderden miljoenen extra beschikbaar. Om het wedding te kwartje te gaan, maar er ook op landbouwgroen bouwd worden. Als het moet, ja, straatje erbij, maar vooral in de dorpen en in de steden. Jeugdzorg, maar wij regelen we er toch het Riek en net toch de gemeenten. Oneens, we stellen wel 500 miljoen extra beschikbaar, want de gemeenten moeten wel hun werk goed kunnen doen. De Rijksoerhiet moet gaswinning in het watergebied verbieden, ook bij Ten Naert. Helemaal mee eens. In Friesland kan wel een kerncentrale komen. Dat vind ik een lastige, daar gaat Friesland zelf over. De ziekenhuizen in Snits en op het Jereveen moeten iepen blijven. Ja, daar ben ik het wel mee eens, want je ziet dat regionale ziekenhuizen niet altijd de zorg kunnen bieden die nodig is. Bijvoorbeeld op de eerste hulp. En als je nou precies tussen die tweede een modern, goed ziekenhuis met goede zorg neerzet, ietsje verder rijden, betere zorg. De Oerriet mag boeren dwingen om haar een bedrijf te verkeerd. Ja, dat staat in de wet. Als het moet, dan kan de overheid dat doen. Nederland mag meer vluchtelingen opvangen, ook in Friesland. Ja, kijk, het gaat erom, je hoopt dat er zo min mogelijk vluchtelingen komt natuurlijk. Maar Friesland die vangt al 6 keer zoveel vluchtelingen op als gemiddeld de provincies in Nederland. En daarom is het zo belangrijk dat die spreidingswet er komt. En zo verwonderlijk dat partijen als BBB die spreidingswet niet willen. Want regio Friesland die vangt al ontzettend veel op. Friesen moet de voorrang hebben op een wenning in Friesland. Daar ben ik het mee eens. Als het gaat om huurwoningen en nieuwbouw. En ook om flexwoningen en voor jongeren met name. En daar heeft D66 ook al heel veel voor gedaan. Natuurgebieden in Friesland moeten grutter worden, ook als het ten koste gaat van landbouwgroen. Ja, absoluut. We zullen echt die natuur weer moeten herstellen, zodat we allemaal weer van die mooie skriers en de liep kunnen genieten. Om jij moet chin te gaan, moet het minimumleen omheen. Jazeker, bij D66 gaat het naar €17,5. Dank u wel. Dan zullen we nu terug naar Erik met de stelling van de dag. Ja, Tjeerd de Groot, je moet nog eens even terugpraten over het feit dat de Rijksoerhiet de gaswinning in het watergebied verbieden wil. Dus ik ben te naad. Maar dat kunnen we helemaal niet permitteren. We moeten toch gas hebben nog? We hebben nog gas nodig. Nou ja, je ziet natuurlijk dat we met wind op zee al ongelooflijk veel hebben gedaan. Met Rob Jetten een spurt genomen, waardoor we nu al de helft van onze elektriciteit van wind op zee krijgen. Maar we zijn nog altijd afhankelijk van gas. Zeker. En verder op de Noordzee zijn we er ook niet tegen. Maar de Waddenzee is zo kwetsbaar. Daar moet je dat gewoon niet willen doen. De natuuruitdagingen zijn eigenlijk net zo groot als de energieuitdagingen. Maar de garanties van het met de hand aan de kraan principe ben goed genoeg om ongelukken te voorkomen? Nou, ben ik het niet mee eens. Je ziet ook bij de zoutwinning nu recent onderzoek dat er toch een ander soort slip komt, waardoor toch het bodemleven vermindert, minder rijk wordt. En daarmee, ja, dit is toch de motor van de kraamkamer voor de vis en voor het leven in de Noordzee. En daar moeten we gewoon zuiniger op zijn dan we nu zijn. En al die mensen die zeggen van die kokkels, ze zijn hartstikke leef, maar ik wil winterdags wel een beetje warm in de hoes hebben. Wat zeg je in die mensen? Dan zeg ik tegen we gaan zeker als D66 ongelooflijk veel geld uit te trekken om mensen hun woningen te laten isoleren, zon op de daken, zodat je een lagere energierekening krijgt en een comfortabeler huis. En we beginnen bij die mensen met de smalste beurs. Ja, maar de energietransitie is natuurlijk iets wat lang wordt, nog lang net zo vier is. Dus er zullen niet tussen die toch wat gebeuren moeten. Dus we zullen dat gas wel broeken moeten. We hebben daar andere oplossingen voor. Natuurlijk ook gas, wat er nog is op de Noordzee, gaan we ook zeker gebruiken. Maar we kunnen op dit moment niks uitsluiten. Dus we kijken naar zon op land, zon op de daken, wind op zee, waterstof. Uiteindelijk zullen we het gaan doen, maar we moeten echt geen enkele optie uitsluiten en de schouders eronder zetten. Ja, maar de enige optie die uitsluiten door mat is gas uit de Waterdzee. Absoluut, want de natuur is net zo belangrijk als klimaat.
Oké, Tjeerd de Groot, dank u wel voor je deelname en duimke op, duimke del. Graag gedaan. Ja, en morgen ben we er vanzelfs weer, maar een nieuwe politicus. Casper, waar hebben we dan? Nou Erik, dan hebben we Mariska Rikkers van de BBB. Dank u wel voor het zien en onmorgen. En dan.